Er is weer van alles te zien aan campers, tenten, vakantiebestemmingen en kampeerartikelen. Caravana lukt zien 6 dagen dik 40.000 mensen en dan is het minder druk als oors. We hebben ontzettende pech gehad met de weersomstandigheden van de afgelopen dagen. Dat is jammer, want dat zijn toch mensen die anders hier natuurlijk zorgen voor wat volume. Maar we mogen absoluut niet klagen, want iedereen is heel tevreden over de kwaliteit van de bezoekers die wel komen. Het hele land door komen ze vanuit Vlissingen aan toe. En dat is ontzettend positief. Goede gesprekken en er wordt goed verkocht. Vanzelfs binden er dit hier een paar echte loekers. Het is al Holtkamper heeft een kite-tent ontwikkeld, vouwwagen. 1 druk op de knop en hij ontvouwt zich gelijk. Je hebt geen haring of tentstok meer nodig. En die Hima Paravano is natuurlijk een hele belangrijke. Voor gehandicapten? Voor gehandicapten, speciaal daarvoor gebouwd. Er zit een hoog-laag werking met een elektrisch bedienbare knop. Ja. Wanneer dat je helemaal in de hoogste stand bent, dan kun je makkelijk bij de kastjes. Oké. Zelf. En bij de benodigdheden boven het bed. Er is een wegklapbaar wasbakje. Het keukenblok is wat teruggeplaatst voor de ruime doorgang van de stoel. En dan kun je inderdaad desgewenst besturen of bijrijden. En er zit een handgasrempedaal in. En zo had het ding nog meer nuveraadigheden. Maar het gaat vanzelfs om handel. En daar kan camperverkeerper Ron Hazenberg toch net hoe klaaien. Wij hebben een aantal Leicas verkocht, zoals u kunt zien. En wij hebben een aantal Chausson en een aantal Rapido's verkocht. En hoe is het dan voor u dit jaar in verhouding met de voorgaande jaren? Gelijkwaardig als met vorig jaar, dus zijn dik tevreden. En een beetje handelaar loopt hem neer om van crisis. Wij beginnen helemaal overnieuw, crisis is voorbij. We gaan gewoon positief erin, gas erop. Takemier loopt de grootste kampeerbeurs van Nederland in elk geval weer 400 enthousiaste standhouders.